Hoi iedereen, het is tijd voor de Q&A video waar ik al een paar keer over heb gesproken op de social media. Ik vroeg namelijk om vragen van jullie aan mij over mijn eerste reis naar Japan. En ik heb er een behoorlijk aantal binnengekregen en ik ga ze dus nu beantwoorden tijdens deze video. Ik heb hier een laptop voor mij, zodat ik kan gaan kijken welke vragen er zijn binnengekomen. Dus laten we meteen met de eerste beginnen. Joyce kwam met de vraag: wat vond je de leukste toeristische attractie, sightseeing waar je naartoe bent geweest? Goeie vraag. Om eerlijk te zijn ben ik niet naar heel veel toeristische plekken geweest. Dat heb ik expres gedaan, omdat ik, dat kan de volgende keer ook. Dat was eigenlijk een beetje de redenering. Waar ik wel naartoe ben geweest en waar echt heel veel toeristen naartoe gaan, is Sensoji in Asakusa. Yes, ik heb het goed uitgesproken. Die vriendin van mij in Duitsland, die heeft me altijd gecorrigeerd hierop. Dus die zal dat wel grappig vinden. Daar ben ik naartoe geweest. En ik ben ook nog naar de Tokyo Metropolitan Government Building geweest. Dan kon je dus met de lift naar de bovenste verdieping ongeveer. En dan kon je uitkijken op Tokyo. Dus dat eigenlijk is mijn antwoord. De volgende is Giovanni. Die heeft meerdere vragen ingestuurd. Hoeveel cosplayers, lolita's of maidcafé heb je gezien? Als ik moet gaan nadenken, toen ik in Akihabara was, werd ik eigenlijk haast doodgegooid met maids. Ik vond het eigenlijk best wel irritant, omdat ik wilde niet alleen naar een maidcafé gaan, dus ik ben niet naar een maidcafé geweest. Maar ik wil dat zeker nog een keer doen. Sowieso voor de ervaring, dat is wel leuk. Maar ik weet niet. Ik vond het gewoon op dat moment heel erg vervelend toen ik aan het lopen was en constant. Het waren leuke meiden trouwens. Leuke meiden. Maids waren met een flyer en sommigen hadden zelfs een bordje om van dat je geen foto van hun mocht maken. Dus daardoor was het al een beetje ik weet niet. En ik had eigenlijk een ander doel voor ogen. Qua cosplayers en Lolita, eigenlijk niet zo heel veel om eerlijk te zijn. Best wel teleurstellend als ik er nu over nadenk. Ik ben waarschijnlijk gewoon niet naar de juiste plekken geweest daarvoor. Wat vond je het lekkerste eten en drinken in Japan? Dat is een moeilijke vraag. Wat betreft het drinken, ik heb heel veel Pocari Sweat gedronken. Dat is echt gewoon niet normaal. Toen ik het voor het eerst dronk, de naam is niet heel erg aantrekkelijk om eerlijk te zijn. Maar ik dacht, laat ik het proberen. Net zoals met Kalpis, want dat heb ik eigenlijk ook nog nooit echt gedronken voordat ik naar Japan ging. Ik vond het zo lekker dat ik het gewoon regelmatig dronk. Wat betreft het eten, dan kan ik niet echt kiezen. Wat ik eigenlijk een beetje mis qua eten is de onigiri. Dat is niet zo gek als je bedenkt dat de onigiri ook de mascotte is van AVO. Maar oh my god, zoveel lekkere onigiris. Oké, volgende vraag. Maar de eerste keer Japan. Weer Giovanni trouwens. Zou je daar willen wonen? Ook een goede vraag. Ik heb er vooraf al eens over nagedacht toen ik nog niet naar Japan was geweest. En toen sprak het me sowieso niet aan, omdat ik natuurlijk weet hoe de cultuur van bijvoorbeeld werken is in Japan. Toen was het van nee. Maar als het voor een korte periode is, dus niet voor altijd, dan zou ik dat best wel willen doen. Al is het maar voor een half jaar of een jaar. Dat lijkt me wel interessant, maar tot op heden zit ik niet echt juichen om forever and ever in Japan te gaan wonen. Vakantie vieren in Japan klinkt wel goed trouwens. Ben je ook wel meer vrij. Goed. Ik heb een vraag van Vie. Waar keek je het meest naar uit voor je trip? En wat mis je nu heel erg nu je terug bent in Nederland?
ik mis best wel veel. Maar goed, laat ik even zeggen waar ik het meest naar uitkeek. Eigenlijk keek ik gewoon uit naar het feit om naar Japan te gaan. Ik heb hier echt jaren van gedroomd. En nu, nou ja, niet nu, helaas. Maar in juni was ik eindelijk in Japan. En ja, ik wilde van alles doen. En ik heb ook van alles gedaan. Ik heb natuurlijk niet alles kunnen doen. Dus er is gewoon genoeg reden om terug te komen. Voor misschien wel meerdere keren. Wat zeg ik? Voor meerdere keren. Maar ja, ik wilde ook bijvoorbeeld naar diverse concerten gaan. Van bands die ik nog nooit live heb gezien. En waarvan ik sowieso niet echt de verwachting heb dat zij of binnenkort naar Nederland, Europa komen. Of dat zij überhaupt ooit naar Nederland / Europa komen. Dus daar keek ik het meest naar uit. En dan heb ik het over Emre en Caligari en ja, wat nog meer. Ik ben naar zoveel bands geweest. In november Lilies and Remains. Nu ik dat zo zeg, misschien zie ik dat wel voor mij dat zij naar Europa komen. Maar goed, wat mis ik nu heel erg? Dat is het feit dat ik nu naar de concertagenda kijk en zou zitten kijken van nee, is niet zo interessant. En het feit dat ik heel erg aan het socializen was. Ik heb heel veel vrienden ontmoet daar. Sommige kende ik alleen maar via het internet, dus die heb ik toen echt voor het eerst ontmoet in Japan. Maar ook sommige die ik, zeg maar, waar ik mee samengewerkt heb of die ik al eens heb ontmoet hier in Europa. Dat ik ze nu weer eindelijk weer kon zien en dat we gewoon leuke dingen konden doen. Dus daar keek ik ook wel naar uit en dat mis ik ook best wel. Een vraag van Lisa. Ben je alleen in Tokio geweest? Zo nee, welke steden heb je bezocht? En welke steden wil je de volgende keer bezoeken als je weer wilt gaan? Nou, ten eerste, ik wil weer terug naar Japan. Ik neem aan dat sommigen van jullie wel mijn artikel hebben gezien met de aantrekkelijke titel Ik haat Japan. Even tussen jou en mij, ik haat Japan niet, maar ik haat het feit dat ik er niet kan zijn op momenteel. Maar goed, ik ben niet alleen in Tokio geweest. Ik ben ook naar Shizuoka geweest om daar een van de bloggers van AVO te ontmoeten. Ja. En ik ben ook naar Osaka geweest, Nara, Kyoto en dan weer terug naar Tokio. Waar ik nog meer naartoe wil gaan? Er zijn zoveel dingen. Ik wil gewoon nog in de omgeving van Tokio, bijvoorbeeld Yokohama, naartoe gaan. En ergens in de toekomst, richting de prefectuur, Fukushima. Maar er is nog zoveel te ontdekken. Dus, hoezee, op naar Japan. Oké. Ik kreeg een vraag van Kavya. Wat was je eerste indruk van Japan? Dat is best wel een moeilijke vraag. Als ik terugdenk over het feit, mijn herinnering van toen ik aankwam in Japan. Het was niet eens heel erg speciaal. Je komt aan op een vliegveld, je gaat langs de heet dat ding, immigratiedinges. Te zeggen, hoi, ik kom op bezoek. Jee. Foto maken van je levenloze gezicht, want je hebt zoveel euro gevlogen. En een vingerafdruk en ja hoor, je mag 3 maanden, wat? 3 maanden? Ik heb maar 1 maand gepland. Je mag 3 maanden in Japan verblijven. Toestemming. Oké. Want dat is de maximale duur dat je mag zijn als bezoeker. Niet zo heel erg bijzonder. Maar toen ik uiteindelijk wat van Tokio zag, was het echt zo van wow. Toen ik naar Nakano, want ik ben in Nakano, daar was mijn verblijf, mijn huis zeg maar. Toen ik daar liep, zat ik echt zo van met mijn koffer zo. Fietsers op de stoep. Oh shit, even aan de kant. Ja, dat was best wel onhandig. Maar voor de rest was het echt wel van best wel relaxed. Ik stapte op de trein. Ik moest overstappen. De mensen, sowieso, ik heb een Suica moeten kopen om te kunnen reizen uiteindelijk. En die mensen daar,
allemaal behulpzaam en zo. Dus ja, in principe niet slecht. Dat was niet de slechte eerste indruk. Naomi kwam met een aantal vragen. Heb je nog een cultureel evenement meegemaakt op je reisje naar Japan? Nee, ja. Ik heb heel veel dingen gedaan, maar of het nou specifiek cultureel... Ik heb geen speciaal festival of feestdag meegemaakt, dus dat is wel jammer. Dus eigenlijk niet echt, om eerlijk te zijn. Nog een vraag. Heb je wat nieuws geprobeerd qua eten en drinken? Ja, Pocari Sweat, Calpis. En ik heb ook soba gegeten en oden. Oden was niet zo heel erg interessant, om eerlijk te zijn. Oden heb ik gegeten in de izakaya in Shizuoka. Dus dat was wel een leuke sfeer. Dus dat was wel erg leuk. Karaoke. Is dat een cultureel iets? Heb ik ook gedaan in kamer 69. Dat benadruk ik nog even. Was erg geinig. Ik heb wel voornamelijk Engelstalige liedjes gezongen. Ik moet toch wel even oefenen met mijn Japans. Of iets wat je al kende, maar in Nederland sterk anders voorbereid was of smaakt. Kan ik niet echt beantwoorden. Maar in ieder geval, ik heb wel best wel wat geprobeerd qua dingen dat ik nog niet heb gegeten hier in Nederland. Van sushi tot aan ramen, tot aan soba, tot aan... Ik heb van alles nog wat geprobeerd. Oh ja, ik heb zelfs bier gedronken. Ik ben niet eens een echte alcoholdrinker, dus het was niet zo bijzonder. Ja, dat. Dan hebben we nog een vraag. Leonie, die zegt... wat was het slechtste concert en het beste concert die je hebt bijgewoond? Het slechtste concert? No comment. Nee, ik heb geen idee, om eerlijk te zijn. Ik vind alles geweldig. Beste concert? Ja, dat was die van 24 juni. In Theater Ex Roppongi. Nee, Ex Theater Roppongi. Dat zei ik nog verkeerd ook. Caligari dus. Was de tourfinale. En ik was ontzettend blij dat ik bij aanwezig kon zijn met allemaal mensen. En iedereen die meteen vanaf het eerste nummer enthousiast bezig was. Met dansen, met zingen, met zwaaien met de armen. En ja, dat was het beste concert. Wat was het leukste, was de leukste cd die je hebt gekocht en welke mindere? De leukste cd verbaast waarschijnlijk niemand. Vendette van GoBet was namelijk Live Limited en was te koop bij die Caligari Show. Tot mijn verbazing. Als ik dat had geweten van tevoren, dan had ik me nergens zorgen over gemaakt. Maar goed, mindere cd. Ik heb een aantal cd's gekocht waarvan ik dacht van... Oh ja, maar die heb ik nog niet. Waaronder deze van MRE. Maar ja, de meeste liedjes kende ik al en zeg maar niet de slechtste of zo, maar gewoon wat mindere. Dus wat Leonie zegt, wat mindere. Oh, we gooien nog eentje van Giovanni erin en dan is het echt klaar voordat de video erg lang wordt. Heb je nieuwe Japanse woorden geleerd? Lastig. Ik ken al wel wat Japans, maar heel veel is ook meer komen opborrelen nadat ik in Japan was. Dan van, oh ja, dat was dat woord. Of, oh ja. Maar niet per se een woord waarvan ik zeg van, ja, dat heb ik geleerd. Ik heb wel moeten oefenen met mijn uitspraak, want ja, ik ben daar gewoon niet altijd even goed in. Dus ja, dat dus. Nou, als ik het zo goed zie, heb ik eigenlijk een beetje alle vragen wel gehad. Ja, dat is voor deze video. Mocht je nog wat vragen hebben over mijn ervaringen tijdens mijn eerste Japanreis, dan kan je deze nog steeds insturen. Je kan een reactie achterlaten hieronder, dus onder deze video. En dan kan ik eventueel een nieuwe video maken. Ik moet wel zeggen, ik zit de komende tijd even zonder camera, dus het kan even duren. Maar ik kijk uit naar jullie vragen. Ook gewone vragen, Q&A vragen zijn ook gewoon welkom. Je kan het ook via de website insturen. Ja,
ik zou zeggen gewoon, nou ja, bedankt voor het kijken in ieder geval. Bedankt voor deze vragen. Ik vond het wel erg leuk om deze vragen te ontvangen. Ik heb niet alle vragen gedaan om eerlijk te zijn, want anders wordt de video iets te lang. Dus dat voor de volgende keer. Maar ik moet zeggen, ik vond het wel heel erg leuk om deze vragen te beantwoorden. Want ik heb nog nooit echt zo op een video een Q&A gedaan. Dus het kan nog kan misschien een beetje raar overkomen. Maar ik doe gewoon mijn best. En voor de rest, dat geldt ook voor de komende video's natuurlijk. Ik vind het altijd wel leuk om een video te maken, maar het is altijd een beetje gek. Maar ja, het blijft ook wel iets persoonlijks. Wat zou ik zeggen? Hou AVO vooral in de gaten. Ik ben weer van alles en nog wat van plan. Dus ik zou zeggen, tot de volgende keer. Hier op dit YouTube kanaal of anders op een conventie of een concert. Mocht je iets te hebben, zeggen, of je wil een tip doorgeven, of je wil blogger worden van AVO-blog, ik zou zeggen, neem contact met mij op. Oké, nou bedankt voor het kijken nogmaals en abonneer als je het leuk vond om deze video te kijken en nog meer video's wil zien. En ja, tot de volgende keer. Oké.